Ja, dit weekend nog stuurt een verwarde man in Ljouwert mogelijk zijn woning in de bron. We troffen Skate Borley haar woning uitmasten. Opvangorganisaties zien, maar het hield iets meer betieze meesken weigeren. Geregeld jij je dit soort van nijs voorbij komen. Het is en bloot een groot probleem. Benammen van de zwartverlieners. In Friesland is de aanpak de orde die het aanpast. Ja, natuurlijk gaat altijd de politie ook naar iemand waar problemen ontstaan. Maar nu ook niet een politieauto, maar gewoon een busje met sociaal verpleegkundigen. Die goed opgeleid zijn. En daardoor gaat 60-70% van de mensen hoeft niet meer naar de cel of naar een instelling. Maar blijft gewoon thuis. Maar kan gerustgesteld worden, kan de hulp krijgen, de zorghulp die nodig is. Er komt een nummer dat Friesen dag en nacht bellen kennen als ze een betieze persoon joggen. Kijk, als er nood is, dan bel je 112. Als je echt ziet, net als bij de politie, als er iets is, dan bel je direct 112. Maar nu gaat het erom, mensen maken zich zorgen over hun buren, ze zien iets in de straat, wat hun een niet-pluisgevoel geeft. Waar kun je dan nu terecht? Nou, dat is nu niet goed geregeld en daarom komt dit meldpunt. Staatssecretaris Paul Blokhuis van Volkszoens wil landelijk zijn telefoonnummer. Kronen zocht dat net zitten. Laten we mensen niet van het kastje naar de muur sturen. We zien wel hoe het afloopt, maar we gaan in ieder geval een Fries nummer maken. In Kwarten zet de proef uiteen. Alle gemeenten moeten erom meedoen, maar ze beginnen iets. Met Fjouwer. We beginnen eigenlijk met een aantal gemeenten, omdat het ook een leerproces is om te kijken van hoeveel mensen bellen, waarvoor bellen ze precies. Om te zorgen dat we dan over een jaar echt een meldpunt hebben wat volledig inzetbaar is, wat voldoet ook aan de verwachtingen.